En de wierde was Sendai. Sendai met bewolkt waar, donker waar, met mist, met damp waar, met rein, met lichte rein, wierd waar. Ja, en de temperatuur die roemt wel op. En dan hebben we het over hege temperaturen, ik de komende nacht trouwens. Laten we daar maar eens mee beginnen. Joen en vannacht. Ik denk dat we hier nog wel een droge periode hebben. Maar dat we letter joen en vannacht toch ik weer uit en terug rein of licht rein hebben. Damp waar, mist en een temperatuur tussen de 3 en de 4 graden. De 4 graden op het Versteloon, de 3 graden op de Eiloon. Ja, de wind nog altijd in het zuidelijke richting waait. En die is zwak of matig. En die kan letter vannacht alles even wat sterker worden. En dan morgen, daar is hij, al west aan de dag. Zo'n donkere dag met rein, lichte rein, met dampwaar, met mist en een hege temperatuur. Ik denk dat we morgen uitkomen tussen de zon en de 10 graden, de legere temperaturen op de Eiloon. En let erop het dag, toch weer die droge periode. Misschien ik nog wel in de joentijd, zullen we er nog even op uitkennen. En de wind, die wordt wel sterker. Matig en vrij krachtig, komt uit het zuidwesten mooi, kan in het watergebied krachtig worden, krijgt 4 van 6. Dan komt er wat meer beweging en dan hebben we het over het weekend en het vooruitzicht. Sneun lijkt het positiever te verrinnen. Dus zit er wat bij, ja, dan wordt het al wat lichter en het lijkt het nog een droge dag te worden. Hoe dag het droge waar dan wel te verstaan. Temperatuur zou men er bij de 8 graden heen. Snijn en manje, een temperatuur om er bij de 7 graden heen. Ja, snijn toch weer zijn wierte dag, zijn donkere dag met een droog rein. Soms ruimt het stevig. En manje komt de zinnen wel eens even te vastgaan, maar dan heb ik nog altijd nu de kans op rein. En vanaf manje de nacht komen de temperaturen wat leger uit. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.